Welkom, stier, bij jouw kaartlegging over datgene wat in de komende periode jouw aandacht gaat nodig hebben. Ik onderbreek deze kaartlegging eventjes om het volgende te melden. Het publicatieschema van deze kaartlegging over wat vraagt jouw aandacht in de komende periode. Dat kan je terugvinden hieronder in de omschrijvingsbox. Dus daar kan je per horoscoopteken terugvinden op welke dag jouw kaartlegging over wat jouw aandacht verdient wanneer dat die aan bod komt. En dan mag je ook eens even stilstaan bij de volgende vraag. Wat bracht vandaag een glimlach op jouw gezicht? En dan mag je dat eventueel hieronder in de comments of in de reacties achterlaten. Ik kan alvast vertellen dat dat voor mij vandaag mijn hond was. In die zin, als we deze morgen onze ochtendwandeling aan het doen waren en we waren in een veld helemaal alleen, dus dan kreeg ze van mij zo de lange lids. En dan heeft ze echt zo een... hoe moet ik dat uitleggen? Ze was heel op haar gemak aan het wandelen. Zo een drafje aan het doen. Dat kontje wiebelde zo leuk. Die staartje kwispelde zo echt gelukkig, content. Op haar gemak was ze aan het wandelen. En gewoon zien dat zij geniet van haar ochtendwandeling, dat bracht voor mij een glimlach op mijn gezicht vandaag. En ik ben eigenlijk ook benieuwd naar wat jou vandaag aan het glimlachen bracht. Dus als je het wilt delen, laat het dan zeker hieronder achter in de reacties of in de comments. Ik ben benieuwd naar wat ik ga lezen. En dan gaan we nu terug naar de kaartlegging van vandaag. Datgene waar dat jij waarschijnlijk je focus op gaat moeten, of aandacht aan moet gaan geven. En ja, misschien komt dit out of the blue, of misschien zie je het al vanuit je ooghoek aankomen. We gaan eens kijken wat eventueel jou gaat vragen om daarop jouw focus te leggen. En dat is diepste geheimen. Ja, misschien ga jij in de komende periode je gaan beseffen dat je eigenlijk wel met een geheim zit. En dan wil je dat eigenlijk wel in eerste instantie dat tot een geheim houden, dat voor jezelf houden. Het huis of jouw huis waar dat jij woont, dat is een veilige plaats. Daar kan je volledig jezelf zijn, zelfs met jouw diepste geheim. Dus ik denk dat jij in eerste instantie geheim... het is iets dat voor jou op dit moment wil jij het nog niet delen met de wereld. En enkel en alleen op die veilige plek die dat jij jouw thuis noemt, kan jij je bezighouden of kan jij zijn wat dat geheim ook inhoudt. En ik denk dat je dan deze periode eigenlijk mag gebruiken om gewoon... misschien is het een nieuw geheim, hè? Is het iets nieuws? En dat je binnen die veilige muren van jouw thuis, dat je gewoon wordt aan dat idee dat bij dat geheim hoort. Dat je je daarin veilig kan voelen, dat je je daarin comfortabel kan voelen. Oké, de buitenwereld weet dat nog niet, maar binnen dat je geheim, en dat maakt deel uit van wie jij bent... voel jij je helemaal oké? Ben je volledig jezelf? Ben je daar ontzettend blij over?
Ik denk nu spontaan, hè, aan de meest voorliggende, dat eerst nog een geheim is, is bijvoorbeeld een zwangerschap. Hè, dat je, in die eerste prille weken hou je dat nog voor jezelf. Nu, dat zou ook over iets helemaal anders kunnen gaan. Want ja, het gaat hier over het diepste geheim. Dat zou ook iets kunnen zijn wat je al langer met je meedraagt. En dat je je nu eigenlijk gaat voorbereiden om daarmee naar buiten te komen. En dat je dan eigenlijk binnen die muren van jouw veilige thuis, dat je daar al mee omgaat. Maar de buitenwereld ziet dat nog niet. En je oefent eigenlijk binnen die muren van... Stel nu, als ik mijn geheim vertel aan de buitenwereld, hoe zou ik me dan gedragen? Wat zou ik dan zeggen? Als mensen hoe dan ook reageren, hoe ga ik er dan op reageren? Dus dat is zo nog iets waar je zo mee bezig gaat zijn binnen die veilige muren van jouw huis, wat jouw diepste geheim betreft, wat het ook mogen zijn. Zo, dit was jouw kaartlegging voor datgene wat jouw aandacht verdient in de komende periode. Fijn dat je keek en ik wens je nog een prettige dag.